Ik heb totaal niet merken. Ik ga de beurs in een tas met een rits er bovenop. En die gaan ze dus even lukken kennen op een of andere manier. Dat is misschien wel een fout van mijn west. Ik hier de tas aan het honsel van een karre te hangen. Maar dan ren ik er wel altijd maar de voeten zoals je nou. No? Dat is, maar ja, dat is misschien toch niet goed west. Dat is toch hun... Nou ja, ze had toch een oude vrouw die het net oplet. Maar ik snap net hoe ze het doen. Ik vind het correct overnaaswerk. Hoe ze het doen. Het is gewoon... Ja, je merkt er niet van. En ik heb echt net van merken dat ze die beurs weer bij mij in de karre laan. Dus eigenlijk had ze 2 keer heel dicht bij mij in de buurt was. Want er had Griff in achter mij staan. En die had zien, die soesjen. Dus ik kwam net in dat apparaat, maar die soesjen wat ik dan voor pinpas broekte. En wat ik nooit doe, zoek dan op die handtekening aan de achterkant van de pinpas. Ik zou denken bij mezelf, wat een vreemde handtekening, wat is die kriebelig? Dat is net de handtekening van mij en ook net van mijn man. En ik draai de pas om en er staat een naam op die ik helemaal niet ken. Ik zei, ik ben beroofd.